Maar liefst 452 verenigingen, stichtingen en clubs kregen dinsdagavond in de Merthal in Horst een cheque uitgereikt. Een Rabobank-initiatief. Nou, de clubkascampagne is ontstaan uit het feit dat wij heel veel kleine clubs ook sponsorden. En dat was heel versnipperd. En wat we gewoon merkten was dat er behoefte was aan wat meer aandacht, aan een stukje eensgezindheid. En toen hebben we bedacht van nou laten we de clubkascampagne organiseren. Dat we op één moment in het jaar onze clubs, alle verenigingen en stichtingen, die fantastische vrijwilligers die zoveel goed werk doen in ons werkgebied, om die in het zonnetje te zetten en een fantastische avond te laten beleven. Ik las, het thema van vanavond is verbinding. Wat kunt u daarover vertellen? Nou, verbinden is iets wat de Rabobank aan het hart gaat. Het verbinden van mensen met elkaar om samen sterker en beter te worden. En ik ben ervan overtuigd, als wij vanavond ervoor zorgen dat mensen met elkaar in contact komen, van verschillende verenigingen, van verschillende stichtingen, dat daar ook mooie dingen gaan ontstaan, die ook weer ons werkgebied en de mensen en de inwoners daarvan verder gaan helpen. Vanavond worden de winnaars bekendgemaakt. Dus op het podium worden vanavond de plekken 1 tot en met 10 op het podium gegeven en krijgen de cheque overhandigd. De andere verenigingen en stichtingen die krijgen het vanavond ook overhandigd, maar dan in de zaal door mijn collega's. En we hebben beloofd dat we uiterlijk 6 december het geld op de rekening bijschrijven. En dat gaat ook gebeuren. Rabobank-collega's hebben vrijwillig deze avond georganiseerd en dat was te zien en ook te horen. Hartelijk welkom bij ons in Horst. Je krijgt geen spiet. Als u het Velleroy of u het Kasteroy en ook uw IJsselstein. Want de Rabobank die zegt kijk bedankt op dit clubkasfestijn. Dit jaar werd €125.000 verdeeld. Een flink bedrag om te verdelen. Van alle clubs, verenigingen en stichtingen zijn deze avond 2 afgevaardigden aanwezig om de cheque in ontvangst te nemen. Geen aanwezigheid, geen cheque. En stichtingen krijgen het niet voor niets. Zij moesten actief gaan werven, dus stemmen gaan werven onder leden. Nou, dat hebben ze ook massaal gedaan. Dat hebben we gemerkt in de media, met name ook social media hebben we dat gezien. En elke stem is €2,56 waard. Dus hoe meer stemmen, hoe meer geld voor de club. Elke club kan zich aanmelden voor de clubkascampagne, mits die dus ook bankiert bij de Rabobank. En wat moeten ze daarvoor doen? In principe zich opgeven en inschrijven en vooral ook leden werven. Zorgen dat er reuring ontstaat in het werkgebied, dat de clubkascampagne bekend wordt en dat er zoveel mogelijk leden op hen stemmen. Deze avond werd door directeur Angelique Jansen duidelijk gemaakt hoe de 49.000 stemmen verdeeld zijn. Dit alles onder luid applaus, want er waren ruim 700 aanwezigen. De gemeente Venray behoort tot de top 10. Zo werd de zonnebloemafdeling Rooi 9e, kreeg Leunen met de gedeelde 8e plaats €794, SV IJsselstein en Zorghuis IJsselstein werden respectievelijk 7e en 6e. Is ook verwarrend met 3 cheques, hè? Dan op plek nummer 7. Daarna werd het spannend, want de laatste 5 checkwinnaars werden aangekondigd door middel van een filmpje. Al snel werd duidelijk dat de gemeente Venray zich opnieuw kon gaan verheugen. Harmonie Sint-Catharina uit Leunen werd 5e, SV United uit Wansum 4e en het topbedrag van €1665 ging naar Hospice Zenith in Venray. De cheque werd uitgereikt door niemand minder dan Sinterklaas. De Goedheiligman prijsde en dankte alle vrijwilligers voor hun inzet. Ja, wat ben ik trots op jullie. Ja, Angelique, ik ben er trots op. Ook werd er een originaliteitsprijs uitgereikt aan MMSK. Kwam dansschool Dizzy met een energieke dans en kreeg zelfs het Sint-Nicolaas Gilde geld om Zwarte Pieten op te kunnen leiden. Want Sinterklaas heeft weer een slaapplekje gekregen in de etalage van de Rabobank op het Schouwburgplein. Het is duidelijk dat er animo is om verder te gaan.
Ik hoop dat we nog meer clubs aangemeld krijgen, dat er nog meer stemmen zijn en dat we nog meer van de winst mogen reserveren voor onze maatschappelijke doeleinden. Want dat zou fantastisch zijn. Hoe we dat gaan organiseren, dat weten we niet. Dit jaar hebben we het ook weer net even iets anders gedaan als volgend jaar. Maar dat het in ieder geval een enorme happening gaat worden in 2018, daar ben ik van overtuigd. Zingend en dansend werd afgesloten door al de Rabobank vrijwilligers.